Welkom in Museum Valkenburg. Op 7 juli werden 3 nieuwe tentoonstellingen geopend in het museum, namelijk Helga Paatsholt, de scheppende kracht van het weefgetouw, met monumentale geweven wandtapijten. Lou Jonas met als titel De verborgen collectie grote schilderijen. Lou Jonas plaatst figuren in architectonische landschappen. En last but not least, beelden van Jo Peters. Titel van de tentoonstelling is Oorsprong, waarmee hij wil aangeven dat de oorsprong van zijn werk ligt in de materie waarmee hij werkt. Als curator van deze 3 tentoonstellingen wens ik u veel kijkgenot. Ja, goedemiddag. Ik wil u wat vertellen van mijn moeder. Die heeft eigenlijk in haar leven erg geïnspireerd geraakt door eigenlijk de cyclus van het leven. Hè. Dus van de geboorte, de bloei, de ondergang en daarna weer de herrijzing. En die werken chronologisch volgen dat ook een beetje. Dit is dus echt maar een van de eerdere werken. En dat is echt natuur, het gaat hier om licht. Het is echt meer van dingen die aan de hemel gebeuren. Hè. En daarna is eigenlijk meer ervaringen opgedaan. En toen is ze meer geïnteresseerd geraakt bijvoorbeeld in kindertekeningen. Oorspronkelijk waren het kindertekeningen van onszelf, zoals bij deze. Dat zijn tekeningen van mijn zusje. Maar daarna heeft ze ook tekeningen gebruikt van andere kinderen en van kinderopleidingen en kleuterscholen. Dus dan hebben we van dit soort hele grote levendige kleden gekregen. En dat was echt gewoon, het gaat toch echt over de bloei van het leven. Daarna heeft mijn moeder heeft kanker gekregen. En dat merk je ook wel aan haar werken. Die zijn daarna echt wel zwaarder en eigenlijk veel meer somber geworden. En dat zie je weer bijvoorbeeld hier in die werken die daarna komen. Het hele thema gaat dan ook veel meer naar het onderaardse, hè, wat niet meer de natuur, de bomen, de bloemen, maar het gaat echt om de gevoelens die zich onder in de aarde afspelen en dingen die dicht bij de dood en de hel liggen. En dat is eigenlijk dan ook die link gemaakt met Auschwitz en andere gevangenenkampen. En dat heeft ze daar is ze erg mee bezeten geweest gedurende de tijd dat ze ook zelf aan die kankerbehandeling zat. Nou, het laatste tapijt wat mijn moeder gemaakt heeft, is dit. En dat is dan ook in de cyclus van het leven, is dat de herrijzing. Hè? Dat is de engel die dan naar de hemel gaat. En dat was ook voor haar dan eigenlijk het einde van de cyclus van haar werk en van haar leven ook. Dus dat geeft eigenlijk wel een beetje het beeld van waar ze mee bezig is geweest. Nou, dit is dan weer typisch zo'n voorbeeld wat dat ook laat zien dat mijn moeder eigenlijk erg geïnspireerd is geweest door wat er om haar heen gebeurd is. Hè. Altijd geïnspireerd door literatuur, door muziek, door gedichten. Hè. En die komen dan soms ook terug in de kleden. En dit was ook in de tijd dat ze aan kanker behandeld werd. En dan zie je ook dat zeg maar, de zwarere tonen en de wat zeg maar, ja, de uitzichtloosheid een beetje de overtoon neemt. En dat blijft zich dan gewoon een beetje voortzetten in die latere kleding. Nou, Helga moet wel erg gedreven zijn geweest om dit werk te kunnen maken. Want ik zag het op de film en ik zag hoe ze iedere draad moet inhalen en dan weer moet met haar voet iets doen. En dan komt die klep naar boven en dan wordt het vastgezet. Ze moet wel ontzettend veel geduld hebben gehad. En zeker met een gezin met 5 kinderen. Hoe hebben jullie dat als kinderen ervaren?
Ja, dat was natuurlijk onderdeel van ons leven. Hè. Maar onze moeder zat eigenlijk de hele dag aan het weefgetouw en tegelijkertijd werd het huishouden gedaan en werd er gekookt en gewassen. En ja, ik moet zeggen, ik snap ook nu pas hoe ingewikkeld het allemaal geweest is. Want ik heb zelf 2 kinderen en dat vind ik al een heleboel werk. Maar als je dan en 5 kinderen hebt en ook nog een keer 8 tot 10 uur per dag achter zo'n weefgetouw zit, ja, dan moet je wel heel veel passie hebben en moet je ook echt wel heel veel weten wat je wil doen. Maar nee, het was voor ons, ja, we vonden het eigenlijk altijd allemaal wel leuk wat onze moeder deed. En jullie hebben het nooit als een tekort ervaren eigenlijk? Nee, absoluut niet. Want ja, wij werden natuurlijk overal naar elk museum werden we meegenomen. En op vakanties dan moesten we overal allerlei tentoonstellingen zien. Dus we hebben een hele vroege culturele opvoeding gehad. Dat was wel goed. Ja, en heeft het ook voet aan de grond gezet? Hebben jullie allemaal een beroep gekozen dat iets met artisticiteit... Nee, we zijn allemaal hele saaie beroepen gaan doen. Dus wat dat betreft heeft dat echt geen vruchten afgeworpen. Ik ben Oda Jonas, de dochter van kunstschilder Lou Jonas. En we zijn hier op de expositie van Museum Valkenburg. En ik wil je voorstellen aan mijn vader, geschilderd door mijn moeder, die ook schilder was. Hier zijn de portretten van hun. Dit is het portret van mijn vader, Lou Jonas. En mijn moeder heeft zichzelf ook geschilderd. En de hele familie. Mijn vader heeft op de kunstnijverheidsschool gezeten. Daarna is hij naar Indonesië gegaan als marinier. En in begin jaren 50 is hij naar de Jan van Eyck Academie gegaan. En daar heeft hij gestudeerd als glazenier. En toen is hij les gaan geven. En begin jaren 70 liep hij een beetje vast met het schilderen. Wist hij niet meer hoe hij het moest aanpakken. En toen is hij bruggen gaan fotograferen en kruisen. Daar heeft hij een heel project van gemaakt. En in die tijd is hij weer begonnen met schilderen. Dit hier is 1975. En hier zie je dat architectonische, dat begint hierin. Dit is eigenlijk het begin van dat architectonische tijdperk. Wat daarna voortgezet wordt in zijn andere werken. Hier aan deze kant hebben we het schilderij Metamorfose. Dat is gebaseerd op een Griekse mythe. In zijn schilderijen zie je altijd architectonische elementen en relaties. Je ziet altijd personen op zijn schilderijen, doorkijkjes. Vooral de architectonische is belangrijk. Hier is relaties, hier zijn 2 personen. En de natuur zie je ook vaak in zijn schilderijen terug. Het volgende schilderij is Tiara, dat hangt hier. Dat gaat over de ongelijkheid feitelijk. 3 is een ongelijk getal, er valt altijd iemand buiten de boot. En ook hier zie je architectonische elementen terug. Doorkijkjes, boven zijn luchten. En hier zijn ook mythische figuren langs de kant. Dat zie je in al zijn schilderijen terug. Een volgende schilderij is kaders met poorten. Ook hier zie je weer het architectonische, doorkijkjes, doeken, dat materiaal, waarschijnlijk dat hij dat ook mooi vond om te tekenen. En toch dat iets niet helemaal af is. Een volgend schilderij is de 3 beelden. Ook hier zie je weer mythische figuren, weer de 3-eenheid of de 3-ongelijkheid, wat hij daarvan vond. Want mijn vader schilderde op zijn eigen atelier en wij kwamen daar heel weinig. Dus wij hebben eigenlijk ook achteraf pas achter dingen gekomen waar wij als kind eigenlijk helemaal geen weet van hadden. Wij kwamen nauwelijks op zijn atelier, heel af en toe. En, voor de rest schilderde hij zelf. Volgend schilderij is ook
met mythische figuren en doorkijkjes, lucht, een beetje surrealistisch, à la Dali. Ook hier zie je weer 3 fles en een kan en een schaal. Ook hier is weer een relatie te zien. Dit is schilderij Troje. Waarschijnlijk ook gebaseerd op mythische figuren. Hier zie je ook doorkijkje met kastelen en figuren. En die gebroken lijsten zie je ook vaak in zijn schilderijen terug. Dit is de maaltijd. Een vrij realistisch schilderij voor hem. In die tijd gingen ze veel. Mijn vader fotografeerde heel veel en ook veel kastelen en kasteeltuinen. Waarschijnlijk heeft hij hier ook inspiratie opgedaan in kastelen. Oké, ik sta maar even, mijn naam is Joop Peter, we staan hier bij de expositie. Mooie ruimte in het museum Valkenburg. Mijn werk is nogal vrij gevarieerd en het bestaat voornamelijk uit steen, hout, brons. Jo, je hebt de titel van de tentoonstelling heb je oorsprong genoemd. Zit de oorsprong van de vorm die je gaat maken al in de steen verweven? Ja, de natuur is hier de oorsprong. Ja. Hè? Dus de natuurlijke oorsprong, wat eruit komt, is natuurlijk vaak heel gevoelsmatig. Een stukje dat samengaat ook met de materie. En ik heb 1 beeldje gemaakt van mergel. Ja, dat staat in een andere ruimte en je ziet daar zoveel materie in waar de steen is door ontstaan. Mergel is ongeveer 70 miljoen jaar oud. Daar zie je de oorsprong van de steen en de oorsprong van het nieuwe dier bijna. Wat ook, de mergel is ontstaan door kalksteen, kalkafzetting, kalkdiertjes en die komen nu weer terug in een ander dier bijna. En dat is wat me eigenlijk wel om te laten zien dat die natuur altijd aanwezig is en altijd als een ongebreidelde passie groeit naar vorm en kleur. De kleuren die bijvoorbeeld ook ontstaan in de steen, dit is van een soort kwarts. Komt uit Brazilië. Is Braziliaans graniet, sodaliet is het eigenlijk. Is 1,2 miljard jaar oud, deze steen. En het is natuurlijk wel heel mooi om te laten zien hoe aanwezig de natuur is en welke moeite ze doet om te bestaan, om hier te zijn. Maak jij van tevoren een ontwerp? Heb je iets in je hoofd van dit ga ik nu zo maken, die vorm ga ik het geven? Of doe je dat al werkende en al kappende? Ja, het is taille direct werk ik dan. Dat wil zeggen dat ik dan meteen in het steen of het materiaal begin. En mijn gevoel voedt mij dan en stuurt mij ook een beetje richting een vorm. Als ik zeg ik wil een dierlijke vorm maken, dan begin ik te kappen of ik begin te werken in die steen en dan één vorm versterkt die andere weer en zo kom ik dan tot een bepaalde richting die mij dan stuurt en vanuit die richting, als ik het dan heb gevonden voor mezelf en het gevoel is er ook goed en het gevoel is er, dan ga ik daar verder mee en dat probeer ik hem ook te optimaliseren en of te polijsten, wat ik denk van het moet gepolijst dat hij nog meer naar buiten komt. Nog meer zijn schoonheid en de intense natuur kan laten zien wat mij wel boeit eigenlijk. Ja. En wanneer is een werk af? Nou ja, het is bijna
nooit af, denk ik. Hè? Je begint steeds, iedere dag begin je steeds weer aan iets nieuws of aan iets nieuws. Het is natuurlijk wel zo dat je tevreden moet zijn als iets klaar is. Dat je denkt, dat is het. Hè? Dus ook iedere dag begint opnieuw, zeg maar. En dat is wel een punt waar je wel eens mee zit. Wanneer is een werk af? Maar ik ben nu wel zo ver dat ik tevreden ben over een werk wat ik dan gemaakt heb. Dus ik wil het dan wel laten zien. En dat is wel een punt wat vroeger wel eens minder was, denk ik. Dat je denkt van, het is ook een stukje ervaring. Het is ook een beetje, wat je opbouwt tijdens je leven, zeg maar. En, ja.